En net als dat wij veel fijne muziek draaien, behandelen wij ook de actualiteiten uit het Weerterland. En Weerterland is natuurlijk Weert en Nederweert. En de komende maanden staat Nederweert in de ban van die piepkleine blokjes die je in elkaar kunt klikken en waarbij dat je het uitschreeuwt als je er bovenop gaat staan. Nou ja, daar kun je ook prachtige creaties mee bouwen. Ik heb het natuurlijk over Lego. En in Nederweert kun je een rondje gaan lopen langs alle creaties. En Bas Poels is van de organisatie Blukske Om. Bas, goedemiddag. Goedemiddag. Ik denk dat het voor mij zeker een jaar of 15 geleden is. Maar wanneer heb jij voor het laatst iets met Lego gebouwd? Vanmorgen nog. Kijk eens aan. En waar ben je mee bezig? Ja. Nou, nee, met mijn zoon. Het is niet zo dat ik zelf allerlei creaties maak. Dat moeten mensen doen die daar veel beter in zijn dan ik. Ja. Maar ja, ik denk wel, zoals je net al zei, dat we iets moois wel in Nederweert gaan neerzetten. Dus mijn talent zit denk ik meer in de organisatie dan in het bouwen. Ja, waar staat Blukske Om voor? Nou, Blukske Om staat eigenlijk voor 2 dingen. Hè. We zijn in januari werd ik uitgenodigd om in een denktank van de gemeente Nederweert deel te nemen. Mm-hmm. En dat de insteek was eigenlijk om de jeugd toch iets in deze bizarre tijd iets moois te brengen. Ja. Nou, een van de dingen waar ik me mee bemoeid heb is uiteraard iets richting de carnaval, de Vastenavond. Mm-hmm. Maar een ander idee waar ik al langer mee rondliep was iets te doen met Lego. En ja goed, jij zegt 15 jaar geleden. Voor mij is dat al iets langer geleden dat ik zelf op de knieën zat op een laken en alle blokjes ervoor me had liggen. Ja. Maar Lego heeft wel altijd mijn interesse gehad. Ik sta ook voor de klas, doe daar best veel met Lego. Ga wel eens ooit naar Lego World, ben in Legoland geweest. Nou, natuurlijk aangesproken door het hele Lego Masters gebeuren op televisie. Ja. Ontstond het idee van Blukske Om eigenlijk. En dat was eigenlijk jouw vraag, wat is het nou precies? Ja. Nou, Blukske Om staat voor 2 dingen. Uiteraard het blukske van het bouwen en het blukske van het lopen, het blokje om. Het oorspronkelijke idee was eigenlijk om in elke kern van de gemeente Nederweert een route te maken waarbij kinderen of volwassenen hun bouwwerk voor het raam zouden stallen of eventueel op de oprit, een beetje het rommelroute idee. Alleen, we merkten al door het hele corona gebeuren om nou mensen allemaal in beweging te gaan brengen op 1 dag of op een weekend. Dat is nou niet zo slim. Niet zo'n verstandig idee inderdaad. Nee, inderdaad. Daarbij in de voorfase hebben we wel om interesse gevraagd van mensen. En toen merkten we ook dat niet alle kernen even sterk vertegenwoordigd waren. Dus uiteindelijk hebben we de ondernemersvereniging Nederweert in de hand genomen. Via Thijs Lins heb ik daar contact mee gehad. En hebben we uiteindelijk ondernemers gevraagd of die een etalage beschikbaar wilden stellen. En dat zijn er ruim... Sorry? Wat leuk! Ja, uiteindelijk hebben zich nu ruim 20 winkeliers of ondernemers aangemeld. Mm-hmm. En hebben zich... we zitten bijna nu op 50 bouwers. Zo, wat vet. Ja, heel erg vet. En in de leeftijdscategorie, de jongste is 3 en de oudste is 12. We hadden ook wel wat gegokt, dus je kunt nog meedoen op wat oudere bouwers. Maar goed, op zich is dit natuurlijk, wat uiteindelijk ook het doel was om de jeugd iets te brengen, is dat al helemaal geslaagd. Nou ja, ik ga mijn Lego erbij zoeken. Dat komt goed, ga ik hier een radiostudio namaken. Hey, gaan jullie nog kijken naar welk bouwwerk bij welke winkel speciaal past? Of gaat het gewoon worden, we hebben 50 bouwwerken, zeg dadelijk 25 winkels, 2 bouwwerken per winkel. Hoe moet ik me dat voorstellen? Nou, we hebben gezinnen, want ik zeg al bij gezinnen hebben zich ook aangemeld, bijvoorbeeld met 3 kinderen. Mm-hmm. Die gaan we uiteraard in 1 etalage of bij 1 ondernemer gaan we die neerzetten. Ja. Verder zijn er ook wel kinderen van ondernemers die meedoen. Hè? Dus die krijgen uiteraard een plek bij pap en mam in de etalage. Ja. Daar gaan we natuurlijk niet moeilijk over doen. En uiteindelijk hebben we daar een route van gemaakt. Die is ongeveer 3 kilometer lang. En die gaat dus langs al die ondernemers. Er zit overigens ook nog een mooie prijs aan vast. Want we hebben wat leeftijdscategorieën gemaakt. En we hebben natuurlijk in Nederweert
een webshop winkel van Lego, Toy Pro. Die leveren Lego blokjes los over de hele wereld. Ja. Dus als je een onderdeeltje kwijt bent, dan kun je daar altijd terecht. En die hebben we ook bereid gevonden om prijzen te sponsoren. Ja. Dus er staat ook nog iets leuks tegenover. En daarbij kun je ook nog bij het lopen van de route kun je op zoek gaan naar die kleine poppetjes, die minifix. En als je de juiste weet te vinden, kun je dat aangeven op een soort bingo kaart. En dan kun je er ook nog een prijs vinden. Ah, wat leuk. Hey, en wanneer kunnen we die route gaan lopen? Wij kunnen die route gaan lopen op 8 mei, op zaterdag 8 mei. En dan staan de bouwwerken eigenlijk tot en met Pinkstermaandag, dus de 24e, staan ze in de winkels. Ja. Daarbij moet ik wel zeggen dat op de zaterdag, en dan heb ik het over de 22e, 21e, dan gaat de jury bekendmaken welke bouwwerken dus in de prijzen zijn gevallen. En daar staat dus die mooie een prijs tegenover, gesponsord door Toy Pro. Nou, we kunnen ons nog aanmelden. Waar kunnen we ons dan aanmelden? We kunnen ons nog aanmelden tot aanstaande dinsdag. Dat kan via legonederweert@gmail.com. En dan gaat op woensdag gaat de organisatie bestaande uit Sanne Driessen, Paul Jansen, Devin van Nieuwenhoven en Wilkie Roost en ikzelf. Ja. Gaan de indeling maken en dan via Facebook en Instagram, waar we ook al bijvoorbeeld foto's hebben gepost van kinderen die aan het bouwen zijn. Heel leuk om te zien wat er al gemaakt wordt. Daar zal ook de route bekend worden. De route bekend worden gemaakt. En kun je bijvoorbeeld ook de bingo kaarten zeg maar downloaden. Nou, helemaal schitterend. Als je dus nog wil aanmelden, legonederweert@gmail.com. Bas Poels van Bluxcom, dankjewel. En een succesvolle route en actie gewenst. Ja, ik zie je creatie wel komen. Komt helemaal goed, Bas. Hoi, hoi.